Overdag al tellen en stembureaus op andere plekken. Het is woensdag 17 maart. Dit is Zeeland Nu. Verkiezingsdag in coronatijd. Hap Oostburg misschien dicht 's nachts. En Zeeuwen hebben veel te veel afval. Goedenavond. Vandaag was de laatste dag om te stemmen voor de Tweede Kamer. Een deel van de Zeeuwen stemde al eerder via de post of had de afgelopen 2 dagen zijn stem al uitgebracht. Allemaal om coronabesmetting tegen te gaan. Maar het overgrote deel van de Zeeuwen kwam toch gewoon vandaag naar de stembureaus. Gevoel van democratie, gevoel van kunnen stemmen wie je wilt. GroenLinks. En uw man, stemt u op dezelfde partij? Nee, die stemt niet op dezelfde partij. Een vriend van mij staat op de lijst van de Partij van de Arbeid. Marco Eesmans komt uit Goes, dus daar heb ik op gestemd. Maar jullie hebben geen oneenigheid? Nee, we hebben geen oneenigheid. Ligt heel dicht bij elkaar. We hebben wel discussies. Ja, ik heb rode pot op. Dat is de winst van vandaag. Hè? Op 226 locaties in Zeeland kan vandaag gestemd worden. Ruim een derde daarvan is nieuw. Dat heeft alles te maken met de coronamaatregelen. Daardoor kon er bijvoorbeeld niet gestemd worden op basisscholen of in zorglocaties. En werd er bijvoorbeeld ook uitgeweken naar de Schouwburg in Middelburg. Een groot deel van de Zeeuwen kon gewoon naar zijn oude vertrouwde stemlokaal. Zoals hier in Ierseke bij de brandweerkazerne. Kijk, alstublieft, Fabio. Dat zijn we gewend. Hè. Dat is al jaren hier zo. Ik kom hier voor iedere stemming eigenlijk. Vond je het moeilijk om een keuze te maken? Ik heb me niet zo heel erg in verdiept, maar ik heb stemwijzer gebruikt. Dus ja, daar ben ik op afgegaan. Ik heb het wel een beetje gevolgd en vergeleken met andere jaren is mijn keuze niet veranderd. Ja, ik ben ook 70 plus met mijn vrouw. En helemaal aan de andere kant van het dorp was dat een paar dagen gisteren en eergisteren om daar te stemmen. Maar ik denk, nou, daar gaan we vandaag maar een beetje oppassen. Dan lukt dat wel. Zo druk is het. Je loopt hier ook geen storm natuurlijk. Hè. Toch kozen ook veel 70-plussers wel voor de stem per brief. In Middelburg bijna de helft. Die stemmen werden vanmorgen al geteld. Nederland wil vanavond een uitslag horen natuurlijk. Als we dit vanavond om 9 uur hadden moeten doen, dan denk ik niet dat wij vannacht ergens een uitslag hadden gehad. Normaliter bij een groot stembureau komen maximaal 1500 man om te stemmen. Ja, dit zijn er dus bijna 4000. Het is nu 9:15 's ochtends. Toch wel bijzonder om nu al stemmen te tellen. Zeker, dat hebben we natuurlijk nog nooit gedaan. Jullie weten straks al een deel van de uitslag. Wij weten een deel van de uitslag, ja. Maar het wordt pas om 9 uur openbaar gemaakt. Dus het is wel geheim. Het is geheim. 226 stembussen betekent ook een heleboel vrijwilligers. In Schoren viel iets op, daar waren de vrijwilligers wel erg jong. Ik ben 20 jaar. Ik ben 21. Ik ben 18 jaar. 20 jaar. Ik ben 30 jaar. Jonge stembureauvoorzitter. Ja, ik studeer bestuurskunde aan de Universiteit in Tilburg. En bij die studie is het ook best wel van belang dat je maatschappelijk betrokken bent. Dus het is ook een mooie ervaring, ook voor mijn cv natuurlijk. Dit is het eerste jaar dat ik ga stemmen. En gelijk bij een stembureau? Ja, klopt. Ja, ik doe dit voor studiepunten eigenlijk. Meneer, hoe oud bent u? 50 jaar. Jong stembureau zit u vandaag. Jazeker, dat valt me ook ontzettend op. Hoe is dat? Heel fijn. Leuke gesprekken. Ja, gelukkig maar, want ze moeten nog even door. Om 9 uur sluiten dus de stembussen en dan begint het grote tellen. De huisartsenpost in Oostburg, dat in het gebouw van het ziekenhuis zit, gaat 's nachts mogelijk dicht. Door een tekort aan huisartsen krijgt de post de bezetting niet meer rond. Patiënten moeten dan naar Terneuzen. Raadsleden reageren bezorgd. Net als het CDA in de Tweede Kamer. Die partij gaat kamervragen stellen. Muziekfestival Vestrock in Hulst gaat ook dit jaar niet door. Door de aanhoudende onzekerheid over de coronaregels durft de organisatie het niet aan om begin juni een 3-daags festival te organiseren. Het wordt verplaatst naar volgend jaar. Wel wil de organisatie als alternatief in november van dit jaar een klein najaarsfestival houden in de binnenstad van Hulst. En in Kloosterzande wordt met man en macht gezocht naar de ketting van de 9-jarige Esmee. In de hanger van het kettingje zit as van de overleden vader van het meisje. Haar vader Rich overleed vorig jaar aan een zeldzame vorm van kanker. Hij woonde in Canada en is daar ook begraven. Dus de ketting is voor Esmee van onschatbare waarde. Het is
Eigenlijk gewoon mijn vader. Wat nu weg is. En dat doet gewoon heel veel pijn. Esmee kwam erachter dat de ketting niet meer om haar nek hing na een pauze op school. Vandaar dat voornamelijk daar wordt gezocht. Zelfs met metaaldetectoren. Maar tot nu toe zonder resultaat. In Oostkapelle worden nestkasten geplaatst, zodat de tapuit weer terug naar Zeeland komt. De laatste jaren zaten er nog maar een stuk of 5 van deze vogels in onze provincie. Je hebt eigenlijk 3 dingen nodig. Dat is de vogel zelf, dus die moet hier zijn. Maar dat is het geval. Ze trekken hier door, dus ze zitten hier. Je moet goed broedbiotoop hebben, dus waar ze voedsel kunnen vinden. Dat is hier ook voorhanden, want er is al veel gebeurd in de duinen. Het wordt opener gemaakt en daar houden tapuiten van. En je hebt nestgelegenheid nodig. Dus kijk, je zou kunnen zeggen, als een van die 3 ontbreekt, dan heb je geen tapuiten. En wat tot nu toe ontbrak waren de nestgelegenheid. Dus daar zorgen wij voor. Er zijn tientallen kasten ingegraven, zodat de tapuit zich in de zomer in Zeeland kan vestigen. Als we een paar paardjes hebben, dan ben ik al heel erg tevreden. Het is vandaag niet alleen verkiezingsdag, maar ook Nationale Boomfeestdag. Landelijk werd het evenement uitgesteld, maar Natuur- en Milieueducatie Schouwen-Duiveland had een alternatief bedacht. Stap 1 was, zet de boom tussen de palen. Dit jaar bleef groep 7-8 van basisschool De Klimop in Drijschor op hun eigen schoolplein. We hadden een opdracht dat we een boom gingen planten, een fruitboom, een perenboom. Gewoon een boom planten op school en dan kan je in de zomer bijvoorbeeld een peer of een appel eten. Het is ook wel leuk om even je handen uit de mouw te steken, een beetje te graven. Dat is wel geinig. Piet Klippel uit Tolen knapt quads op. En dat doet hij niet met originele onderdelen van quads, maar met onderdelen van allerlei voertuigen. En zo ontstaan er door Piets gesleutel hele bijzondere Zeeuwse quads. Het leuke aan de hobby is van een lelijk ding, zeg maar. Ja, gewoon een leuke, mooie, rijbare quad maken. En voor het liefst zo weinig mogelijk investeren. Piet haalt daarom zijn onderdelen overal vandaan. Kapotte auto's, scooters, motoren. Het kan voor Piets sleutelhobby niet gek genoeg. Bijvoorbeeld lampjes of knipperlichtjes, steuntjes, boutjes en schroefjes. Nou kijk, dit is een wieldop geweest. Ik zal hem er even afhalen. Kijk, dit was vroeger gewoon een wieldop. Dan zal ik de voorstok even eraf halen. Dan kun je misschien een voorstelling krijgen hoe die wieldop eruit zag. Kijk, deze klemt er gewoon in, zeg maar. Dat is wel precies passen en meten. En als je op internet kijkt of op Facebook, zeg maar, op het quadforum, niemand die heeft dat. En dat is juist zo leuk. Het is eigenlijk een soort uitvinding die je gedaan hebt. En kijk, een tomtom erop. Ik heb geen tomtom nodig, maar het is gewoon leuk om dat ding erop te hebben. En knipperlichtjes erop. En dagrijverlichting. Dat zijn bijvoorbeeld dagrijlichten van een auto. Piet weet niet meer hoeveel quads hij heeft opgeknapt. Zoveel zijn het er. Maar zijn hobby gaat niet alleen om het sleutelen. Dan ben je toch aan het sleutelen of aan het opknappen, aan het poetsen of aan het verven, spuiten, noem maar op. En toch heb je die drang, zeg maar, om dan erop te kunnen rijden. De vrijheid om te rijden geniet je wel het meest. En ook gewoon de ervaring. En het is ook leuk om even bijvoorbeeld, ik noem maar wat, bij de Oesterdam. Heb je een doodlopend stukje, dan ga je de dijk even op en af. Ja, toch een bepaalde kick, zeg maar. Geen enkele Zeeuwse gemeente heeft haar doel gehaald qua restafval. Dat ligt bij allemaal veel te hoog. De coronacrisis heeft daar flink aan bijgedragen. Het was de bedoeling om op 100 kilo restafval per Zeeuw per jaar uit te komen. Maar bijna alle gemeenten kwamen niet eens in de buurt daarvan. Vorig jaar deed de gemeente Capelle het beste. Daar werd per inwoner 178 kilo restafval ingeleverd. De hekkensluiter was de gemeente Sluis met 347 kilo per persoon.
En in alle gemeenten, behalve Rijmerswaal en Hulst, nam het aantal kilo's restafval per inwoner toe. Is 100 kilo restafval per persoon dan wel een realistisch streven? Ik zie ook binnen alle gemeentes dat ze gewoon heel goed op weg zijn om dat te doen. Heel jammer natuurlijk dat dan zo'n 2020 ertussen komt. Maar ik hoop wel dat de cijfers in de volgende jaren, als de coronacrisis voorbij is, dat we dan toch veel betere cijfers weer gaan zien. En daar ben ik ook wel van overtuigd, want iedereen zet zich gewoon goed in. De gemeente Goes deed het in 2019 nog het beste van alle Zeeuwse gemeenten, met 159 kilo per persoon. Het afgelopen jaar maakte de gemeente juist de grootste terugval, toen er gemiddeld per inwoner 38 kilo bij kwam. Allereerst hebben natuurlijk mensen veel thuis gewerkt en daardoor extra afval geproduceerd en natuurlijk ook veel online besteld. Ten tweede heeft het natuurlijk mee te maken dat wij die campagne die we hadden voorzien in 2020 niet hebben gedaan. Dat was de campagne om het nieuwe afvalsysteem DIFTAR uit te leggen aan de Goesenaren. DIFTAR betekent dat je als inwoner minder betaalt als je minder afval aanlevert. Maar de gemeente kon dat niet uitleggen in coronatijd. Als je het hebt over communicatie, dat het ook belangrijk is dat je dat fysiek doet. Dus in de buitenruimte en mensen actief 1-op-1 gesprek aangaat. Ja, dat kon gewoon vorig jaar niet. Dat vonden we niet gepast. Ik praat erover door met verslaggever Niels Schuurbiers. Ja, Niels, er zijn toch best grote verschillen tussen de gemeenten. Hoe komt dat nou? Om aan te geven hoe groot die zijn. De gemeente Sluis heeft bijna 2 keer zoveel restafval als de gemeente Capelle. En dat heeft natuurlijk allerlei redenen. Zoals bijvoorbeeld toeristen. Maar het OLAS ziet wel dat gemeenten die dat DIFTAR-systeem gebruiken, dat die minder restafval inzamelen. En de gemeente Goes, die dus die grote terugval heeft gehad, gebruikt dat systeem. Zit nog steeds bij de 3 Zeeuwse gemeenten die het best doet. En die stijging van de hoeveelheid afval, is dat nou echt alleen te wijten aan de coronacrisis? De crisis speelt mee, maar ook de niet-Zeeuwen spelen mee. De toeristen die hier afval creëren, die nemen dat meestal niet in een zak mee naar huis. Maar ook de Zeeuwse milieustraten zijn een factor. Die zijn vrij toegankelijk, dus ook onze buren uit België, Noord-Brabant en Zuid-Holland kunnen daar gratis hun afval naartoe brengen. We zien inderdaad wel dat de milieustraat in Zeeland ten opzichte van de milieustraten ergens anders in het land, dat er toch het dubbele aan de kilo's afval geleverd wordt. Dus dat is toch wel iets waarvan we zeggen, daar moet wel wat aan veranderen, wil je die vangdoelstelling gaan halen. Ja, dat doel van 100 kilo per Zeeuw is dus bij lange na niet gehaald. Is dat dan bijgesteld voor dit jaar? Nee, een nieuwe datum daarbij wordt niet genoemd. Geen nieuwe streefdatum, moet gewoon zo snel mogelijk. Er is wel een plan rond de Milieustraat om daar dan tenminste op korte termijn iets te doen. En dat is om ze alleen met een pasje toegankelijk te maken. Dankjewel, Niels. Een bewolkte dag was het, met verspreid wat regen. Het was wel iets minder druilerig dan gisteren. Maar het was geen weer om de was buiten te hangen. En ook geen kandidatenlijsten. Het werd 6 tot 8 graden vandaag. Morgen is het niet veel beter. Veel bewolking, enkele buien, met wat geluk nu en dan zon. Vanaf vrijdag dan wordt het pas echt droog. En met het weer zijn we aan het einde van Zeeland nu op deze verkiezingsdag. Hou vanavond onze website in de gaten voor alle Zeeuwse uitslagen. Fijne avond.